Je kijkt naar het weersjournaal van Weerplaza. We hadden vandaag een wisselend bewolkt beeld met wel wat opklaringen, maar toch vaak ook de wolkenvelden en af en toe viel er ook wat regen. Op de satellietfoto zagen we het wolkendek boven Nederland goed liggen. En eh, vooral langs de kust kwamen de opklaringen duidelijk vaker voor. Nou, die opklaringen bij zee beginnen langzaam, maar zeker terrein te winnen. De bewolking boven land zal geleidelijk gaan oplossen. Dat betekent dat er meer opklaringen komen en de buien die nu nog over ons land trekken gaan zich wat meer in oostelijke richting verplaatsen, worden geleidelijk wat minder actief en uiteindelijk blijft er vannacht dan alleen nog een bui langs de kust over. Vanavond hebben we in het binnenland nog wel een enkel buitje, maar vaak ook droog weer en van het westenuit zien we de opklaringen terrein winnen. Vannacht dus vooral bij zee een enkel buitje en in het binnenland droog weer. En tijdens de opklaringen in het binnenland koelt het dan af naar een graad of 13. Langs de kust is het 16 graden. Morgen in de ochtend met name bij zee. Bui, in de middag, juist in het binnenland. Er is ook er zon tussendoor en de temperaturen liggen zo rond de 20 tot 22 graden. Wind wordt west tot noordwest en is overwegend matig van kracht. Kracht 3 misschien een keer een viertje. Zaterdag, een vergelijkbare wind. Temperatuur een fractie hoger en de buienkans is duidelijk lager. Misschien in de ochtend in het noordoosten, met name nog een bui. Daarna wordt het geleidelijk droger van het noordwesten uitbreekt de zon flink door. Zondag, een overwegend droge dag met veel zon in het zuiden en iets meer wolk in het noorden. Temperatuur in het binnenland. Dan rond de zomerse 25 graden. Nog weinig verandering wat temperatuur betreft op de maandag. Maar daarna zien we helaas toch dat de temperatuur weer gaat dalen. En die temperatuur maakt een forse daling door, komt in elk geval onder de 20 graden uit. Om laat in de week, eigenlijk pas vanaf volgend weekend, voorzichtig weer wat te gaan oplopen. Ik ben Marco Verhoef van Weerplaza.nl.